Dit is mijn moeder, dat zag ik aan mijn mama. Dit is mijn vader, dat zag ik aan mijn tata. Dit is mijn huis, dat zag ik aan mijn kast. Dit is mijn auto, dat zag ik aan mijn auto. Dit is mijn broer, dat zag ik aan mijn roman. Maar dit is mijn zus, dat zag ik aan mijn roman. Mooi, dit is mijn boek, dat zag ik aan mijn boekie. Dit is mijn stoel, dat zag ik aan mijn stoel. Dit is mijn tafel, dat zag ik aan mijn mesa. Dit is mijn kat, dat zag ik aan mijn pushy. Dit is mijn oom, dat zag ik aan mijn tio. Dit is mijn tante, dat zag ik aan mijn tanshi. Dit is mijn fiets, dat zag ik aan mijn bicycle. Dit is mijn telefoon, dat zag ik aan mijn telefoon. Dit is mijn bed, dat zag ik aan mijn kamer. Dit is mijn school, dat zag ik aan mijn school. Dit is mijn werk, dat zag ik aan mijn trouble. Dit is mijn familie, dat zag ik aan mijn familia. Dit is mijn sleutel, dat zag ik aan mijn hobby. Dit is mijn geld, dat zag ik aan mijn cent.